een lekkend dak, waardoor men op een dag van een gestadige regen wordt verdreven. En een twistzieke vrouw zijn met elkaar te vergelijken staat geschreven. Al wie haar bergt heeft de wind geborgen. En olie is hetgeen zijn rechterhand ontmoet en heel langzaam. Als het stofje in de kamer, zoals zij zichzelf het liefste voorstelt, neigt ze. De kamer houdt zijn adem in. De tafel strekt zijn handen uit. Neigt ze. En ze draait haar hoofd naar links. Naar haar ingelijste grote liefde. Neigt ze. Ze fluistert zijn naam. Misschien ook Ronald. De eerste kussen weet ze nog. Het was in de allermooiste bouwval ooit. Neigt ze. Zijn armen. Alsof ze eindelijk thuis komt. Hij haar thuis. Haar moeder. Hij haar geboorte. Neigt voorover. En haar wang raakt het water. De plas. De insecten bewaren eerbiedig afstand. Pieteit. Ontzag. Liefde. En in het voorbijgaan lachten ze toe en zingen ze welk lied voor haar. Is het een lied, een gebed, een mis, insecten, engelen. En overal Ronald. 10.000 armen. Een zee van kussen. En rust ze, denkt ze, hoopt, in de stilte van de ballonvaart. En ik ben haar gids, over de landschappen, over wat er allemaal tot stand is gebracht. En ik huil om haar en om hem, die huilt om het zeestottertje in de branding. En om de stakken. Soms roept hij wat, altijd roept hij wat. Want iets zeggen kan, mag, wil, durft hij niet. Hij roept, ha, Caligula. Of ik geloof alleen nog maar in de Heilige Geest. Hé, opa. Strooit met folders. Staat op, gaat zitten. Een broodje, snel een beetje bieten. En schraapt voortdurend aan de wereld. Schraapt aan de stoelen, aan de deurposten, aan de affiches. Denkt al het herkenbare, al die gezichten eraf te kunnen krabben. Die grimassen passen niet in zijn hoofd. En hij heeft gelijk. Wat is de wereld hem anders dan een kraslot? En dat wil ik hem zeggen. Is een manisch gebuitel. Op zoek naar een houvast. Een hartenklop. Zijn hartenklop. Want zonder... zonder is er niets. En zonder is er niemand.